Welcome, dames en heren, Schorpioen. Welcome. It is the month van juni en de 2 eerste weken. Schorpioen is een beetje moeilijk, omdat het heeft mee te maken met de tweeling energies. Dat is de lucht energies. De derde en de vierde weken, dan wordt het beter, oké? Je krijgt some sort of a new start. As jullie, Schorpioen was op zoek naar een nieuwe huis. Het is een ja. Oké, dus snel. Alles gaat heel snel in de maand van februari. En mensen recognize wat precies gebeurt. En mensen, dus energie van dus 8 van staven, dus energie van dus 8 van staven is Mercury in een boodschatten. En nou mensen in authority zien en krijg some sort of inzicht over boodschappen en hoeveel geld deze persoon is aangekomen. Oké, so there is influence, documentatie, leven op iets over een boodschappenperson en een beoordeling kom op een boodschappenperson om de mensen recognize dat een boodschappenperson could falsify some sort of informatie. Geen vooruitgang voor een Leo. Mensen is nou achtergekomen wat een Leo in de verleden heeft gedaan. Een tower moment. Some sort of a contractual overeenreisdocument van een Leo. A tower moment voor een Leo. Goed nieuws, omdat er is sowieso een Stenbock person help jullie Schorpioen om een situatie op te lossen. Dus een Stenbock gaat jullie helpen om some sort of a success. Mensen now recognize that some sort of a documentatie of informatie wat een ram heeft, some sort of a groot beoordeling aan een ram, omdat in de verleden mensen komen achter dat een ram had data en informatie genomen dat was niet van toepassing. Oké, en werk samen met de boodschappenvrouw iets te doen dat was niet door de bocht. En doordat ik ken een familielid of zo en jij wordt gepakt, Schorpioen. In je huis, Schorpioen, is de 3 van zware verdriet. Maar dus verdriet komt over omdat een tower moment is hier voor een weeskal. Dus als je bent een Schorpioen dat was in een relatie met een weeskal of getrouwd met een weeskal, mensen gaan recognize dat deze weeskal en hun familielid of kennis mastermind, some sort of oneerlijkheid en creëer een heleboel problematische situaties voor jullie Schorpioen, oké? Dus een tower moment en een abrupt ending voor een abrupt ending voor een huwelijk, een abrupt ending voor een relatie, abrupt ending voor some sort of contract, gewoon een groot abrupt ending. Dat is gebeurd. Een abrupt ending voor een boodschappenvrouw. Verdriet voor deze boodschappenvrouw. Omdat mensen gaat nou op te zien. Door documentatie en informatie te bekijken en recognize. Dat een boodschappenvrouw was degene dat gaf en kreeg. En een Leo. Some sort of a reisdocumentatie in de verleden. Oké. De 8 van zware leven op data en informatie over een boodschappenvrouw, oké? Dus geen geluk voor een tweeling. Een huge beoordeling aan een tweeling, omdat mensen recognize dat een tweeling is niet wie hij of zij afgezegd dat ze is, oké? Dus some sort of a vooruitgang dat ik kreeg aan een Leo. In de toekomst, in de verleden, het krijgen komt tot een einde. En ik zie dat jullie Schorpioen is blij, omdat jullie Schorpioen is blij dat een Stenbock echt stevig in zijn schoenen gestaan en laten zien een situatie, oké? Beoordeling voor een tweeling, geen geluk voor een tweeling, oké?
Some of jullie Schorpioen is zeer boos over some sort of uitspraak, rechtszaak, uitspraak. Okay. Omdat some sort of, so it says jullie Schorpioen uit gevraagd voor iets, maar de uitspraak is nee. Oké. Dus as you see, die aanvragen dat jullie Schorpioen heeft gedaan, of een vis heeft gedaan voor jullie Schorpioen, is een nee. En dit heeft mee te maken met de rechtszaak, want je ziet de koningin van de zware is altijd een rechter. Oké. Dus er is iets met jullie Schorpioen en een rechtszaak en ja, het is meer van een rechtszaak. Het poft of ontsporing van een situatie, oké? Sommige van jullie Schorpioen, als je bent in de gevangenis en je vraagt voor weekend off, het wordt een nee. Oké. Mensen beginnen om te zien of mensen krijgen reisdocument. Some sort of a lekt in the system waar mensen krijgen reisdocument in het verleden. Ik zie verdriet voor jullie Schorpioen en een weeskal. Helemaal verdriet. Dus we gaan even kijken. Nou, in de energy van de eerste huis is de ram. Swift communicatie. Swift, fast is met de situatie. Sommige van jullie kunnen heel snel denken. Dat soort van dingen ook. Alles gaat snel in de maand van juni. Dan we zien de raad van fortune. Geld zit goed. Oké, de raad van fortune en de ster in de huis van de tweede huis is goed. De raad van fortune is Jupiter. En dat is je geluk. Oké. Dus geen problemen met geld voor sommige van jullie. Beoordeling aan een tweeling. Omdat hier zie je geen geluk voor een tweeling. Omdat mensen recognize wat een tweeling heeft gedaan. Oké. Een nieuwe start als je gaat samenwonen. Als jullie Schorpioen kunnen een nieuw starten krijgen. Maar ik crave niet. Dus is zoiets als jullie Schorpioen gaat de crave opgeven om een nieuwe start te krijgen. Ga daarvoor. Oké. Dus als je zit te twijfelen, ja, moet ik kiezen voor mezelf of je kan niet blijven trouwen naar mensen. Oké. En wanneer je kiest voor jezelf is wanneer je recognize dat iemand heeft je betrokken in iets. En je wil het niet doen en dan doe je het en dan kom je in de problemen en dan je moet jezelf even opgeven. Ja, daar heb ik geen trek in of deze persoon heeft iets aan mij geofferd, daar heb ik geen trek in en vanaf daar, oké? Vooruitgaan voor Leo of je vrienden, nee. Vooruitgaan voor Leo en de boodschappen, nee. Een huge tower moment aan de ontplofte tower moment omdat die komt achter wat deze mensen hebben gedaan. Some sort of legal rechtszaak wordt ontploft. Betekent dat het ging zo ver, de dingen dat worden uitgelekt in deze dingen, dat die denken, ja Jezus, wat in godsnaam is dit, oké? Verdriet voor Schorpioen, dat is in een relatie met een weeskal, verdriet omdat je komt achter wat de weeskal heeft gedaan en je bent zo perplex, verdriet, oké? Sommige van jullie Schorpioen kunnen verdriet krijgen over some soort van uitspraak. Als jullie Schorpioen moeder is het boodschap mensen, some soort van uitspraak over deze boodschap mensen. Deze boodschap mensen kunnen krijgen some soort van tijd achter de tralies. Dus wees voorzichtig. Nou, allerlei informatie is nou boven water gekomen. Geen succes voor een weeskal, een tweeling, omdat mensen krijgen zoveel inzicht van wie deze persoon is. Huge succes wanneer het komt tot werken. Work and career. Je hebt echt goed succes. Huge succes, good news. En je bent op zoek naar een nieuwe baan. Je krijgt some sort of offer. The Ace van Pentacles is absolutely positive.
absolutely positive. Er is geen vragen. De as van Pentacles is in de huis van mensen zal je steunen financially. Oké, dus ik kan een situatie met GoFundMe, dat soort van ding, of je ondernemer wordt gevonden op online, dat soort van situatie. Dan hebben wij de 2 van staven. En de energie van de 2 van staven is absolutely fantastisch. Maar in deze gelegenheid is het niet. En waarom is dat? Het is nou in de omgekeerd. Dat betekent dat some sort of an offer dat jullie Schorpioen uit kan vragen. Het is een nee. Of iets wat jullie Schorpioen hebben ingeleverd. Het is een nee. Snap je? Dus wees voorzichtig daar. Het is niet de tijd om deze aanvragen te doen. Blijf het tot juli. Het is beter in juli. Dus sommige van jullie Schorpioen kunnen have some sort of a rechtszaak met de rechter. And you see, this is a this rechtszaak voor jullie Schorpioen. Wow, het is zwaar. Het is een zwaar situatie met deze rechtszaak. Maakt niet uit wat gaat het over. Het is best wel zwaar. Het is een zwaar oneerlijkheid en een situatie die was gespeeld. Oké, het is echt zwaar. Dus ik zal zeggen tegen jullie Schorpionetje. Alles wat mee te maken met legalities, laat me liggen tot juli. Niet in de maand van juni. Laat me liggen tot juni, augustus. Omdat voor jullie Schorpionetje frequency, het is geen goede tijd. Nieuw start met een nieuw, als je gaat samen gaan wonen, ja, ga daarvoor. Het is een ja. Als je gaat even op zoek naar je family, connectie met je family, ga daarvoor, oké? Maar voor ik crave, geen nieuwe start voor ik crave, oké? En als jullie Schorpioen was op zoek some sort of a nieuwe start voor crave, nee. Oké? En zo is het een crave en een tweeling was op zoek naar nieuwe starten. Het is een nee. Ik weet niet wie is deze boodschapvrouw. En een boodschapvrouw en een maag had iets gedaan dat was niet door de boog. En dat ontploft in momenten voor zijn rechtszaken, voor zijn kantoor, voor zijn zaken. Vanwege dat maag en een boodschap deed iets dat ze nou wordt gepakt. Dus deze bedrijven kunnen moeten schade claim gaan uitbetalen. Oké, want het is iets groot wat is gebeurd. Oké, en dat is het, dames en heren. Als je hebt een bedrijf, wees voorzichtig hoe je werknemers behandelt. Want je ziet de situatie met de werknemers en werkgevers en werknemers. However, de karma is, want het is gewoon karma. Oké, je werkt voor iemand omdat je moet de karma met mensen of met het meestal met mensen even werken. Deze mensen zijn daar, dus je moet samenwerken. Dus het is alles is karma, dames en heren. Je ouders zijn karma, je zus en broer zijn karma's. Je vrienden en kennis zijn karma's. Oké, en de beter dat je kan iemand behandelen en de purer je kan houden je hart, is de beter voor jou. Omdat dan kan je verbreek karma even snel. Oké, en dat is best wel goed. Omdat soms, als wij houden vast aan dingen, het is beter dingen los te laten. Oké, hou niet vast aan dingen. Laat los, laat los. Soms mensen doen je dingen, draai om, laat los. Oké. En het is zoiets als wanneer mensen zeggen, ja, en je zegt dit en dat. Ik zeg, nee, je karma zal je. En soms moet je niks zeggen. Soms zeg ik niks. En ik denk dat, en wat ik heb meegemaakt is dat,
mensen, wanneer ze weet dat, ja, ik zal dat niet moeten doen, dan ze zeggen, ja, en je zegt dus, en soms zeg ik niks, want soms ben ik zo verblaasd over een situatie en hoe mensen reageren of wat mensen zeggen. En dan denk ik, loop weg, oké? Ik ben iemand, ik wil liever tranen dan ik ga het je teken op. Omdat ik denk, you can't fight with a stupid person. You can't have an argument with a stupid person. Laat me los. You know, en dat is hoe ik beleef. En echt waar, dames en heren, als je loopt weg, als iemand begint, loop weg. En je gaat even zien hoe dat person stopt. En that person recognize that, ja, oké, laat me op een andere manier of laat me even afkoelen of zo. Oké, en dat is de situatie dat gaat gebeuren. Dames en heren, ik vind je geweldig. Ik wens je een zeer, zeer fijne, maand. Namaste.